Ik ben Marnix en samen met mijn compagnon Bouke heb ik het bedrijf Camperbaas. Wij zijn een entertainmentbedrijf, ooit begonnen met campers en caravans ombouwen tot klein rijdende clubs of ballenbakken voor op festivals. En inmiddels worden we geboekt voor alle bedrijfsfeesten, groot en klein, dorpsfeesten, ook nog steeds festivals, om daar een stukje vermaak te brengen en interactie in bijzondere vorm. Het komende festivalseizoen wordt echt de bom. Veel partijen die hierin staan, mogen wij ons vermaak gaan brengen. Van Dominator tot Defcon tot Festival. We zijn zelfs bezig met misschien wel een van de bekendste partijen, wie naam ik nog niet mag noemen. Maar ook heel klein, de dorpsfeesten of de feesten van een dijkpop in Hoorn. Alles waar mensen samenkomen om hele dikke pret te hebben, daar kan je onze concepten neerzetten. En dat kan al per vrij gemakkelijk één concept zijn, dat hoeven er niet gelijk 10 te zijn. Onze uitdagingen. De uitdagingen zijn creatief. De creativiteit is inmiddels geen uitdaging meer, want we hebben heel veel jonge, leuke mensen bij ons werken. Dus continu komen er nieuwe ideeën aan de bak. We hebben wekelijks ons uurtje poep voor goede shit. Dat is een brainstorm waarin wij gewoon nieuwe plannen weer maken. Maar de uitdaging die wij hebben, denk ik, is inderdaad... Enerzijds heb je het concept, maar dat moet ook uitgevoerd worden door wat wij noemen sfeerbazen. En daar is het inderdaad het zoeken van de mensen die passen bij de concepten. Dat is een hele mooie uitdaging die goed verloopt, maar waar je wel heel veel aandacht in moet stoppen. Waar ik zelf het meest naar uitkijk eigenlijk is samenkomsten zoals een event summit of andere beurzen waar je eigenlijk alle collega's uit de branche ziet. Dat vind ik heel erg leuk. Om samen ook weer te komen tot nieuwe concepten. En waar ik verder naar uitkijk is gewoon absoluut het feestseizoen. Wat eigenlijk aftrapt in april. Want dan kunnen we gewoon weer outdoor los. We gaan nu indoor los, prima. Maar er is niks lekkers met een zonnetje gewoon plezier te maken.